Dit is Obronswaard Actueel, het wekelijks nieuwsmagazine van Obronswaard TV met Dick Roelsen. Dinsdagmiddag 16 maart is er een kick-off gegeven op het gemeentehuis van Obronswaard voor het evenement 25 jaar Obronswaard. Het hele jaar door zijn er allerlei activiteiten, maar we begonnen vanmiddag met de overhandiging van de evenementenkalender door het Bassett Gilde aan burgemeester Bergman. Namens alle vrijwilligers die hebben gezegd van nou, we gaan er wat van maken. Ja. En de Stichting Evenementen wil ik u de evenementenkalender aanbieden voor 25 jaar Obronswaard. Mooi. En ik wil u de vlag aanbieden met het logo 25 jaar Obronswaard, dat vieren we samen. Het is altijd geweldig om cadeautjes te krijgen. Ik weet al wat het is. En u begrijpt natuurlijk wel dat deze vlag het hele jaar door, tot en met 31 december, buiten zou hangen. Kijk, dit doe ik dus elke dag. Deze is voor Bas. Deze is voor Bas. Het is een beetje zoals je lakens opschudden. Het is een kleiner gemoed. Oh zo, ja. Ik kan het lezen ook, hè. Ja, dan gaan we de vlag hijsen. Deze die leggen we nog even hier neer, want we hebben natuurlijk al de andere klaar liggen. En overigens bij de overhoeken, het andere gebouw van de gemeente, zal deze vanaf morgenochtend te zien zijn. Ja. Het feest kan beginnen. Een toast wil ik uitbrengen op iedereen die hier aan mee heeft gewerkt en het hele jaar nog aan zal meewerken. Alvast dank aan de Stichting Evenementencommissie, Obronswaard, voor jullie inzet, met iedereen die erbij begaat. En graag op nog een keer 25 jaar Obronswaard. Proost. Burgemeester Bergman, vanmiddag een heel belangrijk moment in de 25 jaar viering van gemeente Obronswaard. U heeft de evenementenkalender overhandigd gekregen. Ja. Wat staat daar allemaal in? Daar staat in, en ik neem u daarin mee, gewoon alle evenementen en activiteiten die dit jaar op de agenda staan. In alle drie de kernen evenementen, maar voor iedereen ook wat wils. En het hoeft niet alleen maar in de eigen kern te zijn. Je kunt naar Portugal, naar Rome, naar Portland gaan. Jong en oud, iedereen komt aan bod. Kunt u er wat hoogtepunten uithalen? Ja, natuurlijk. De Tour de France. Ja, wie weet het niet, hè? 4 juli. Ik neem u even mee in het verhaal. Het staat hier. 4 juli. De Tour de France. Nou, er staat een mooi fietsertje bij. Maar we hebben natuurlijk ook gewoon een prachtig fanfarekorps, maar wel van de Koninklijke Landmacht. Dus we halen wel crème de la crème binnen. Maar natuurlijk de traditionele paardenmarkt, de voorjaarsmarkt. We hebben natuurlijk wel gezegd, laten we nou proberen aan te sluiten op wat er is. En met de Stichter Evenementen Obronswaard laten we zorgen dat we een plusje erop kunnen doen. Dat is op 17 april, hè? Ja. U weet het nog beter, Nick. 17 april, prachtig. Ja, kom dan ook vooral hierheen. Maar Koninginnedag natuurlijk traditioneel, maar we zullen weer wat extra's georganiseren. Rondje Muziek Obronswaard, 15 mei, een beachvolleybaltoernooi. Nou, hebben we nog nooit gehad, maar dat wordt echt wel geweldig. En spannend, want het gaat ook tussen scholen. Wat hebben we natuurlijk? Ja, muziekkorpsen in de diverse kernen. De wielerronde, de Ronde van Rome. Dat hebben we al sinds jaar en dag, maar nu wordt die wat aangescherpt. En 4 juli... Ja, dat is echt crème de la crème. De Tour de France, die komt door onze gemeente heen. En nou, een vaart op de Rotterdamse haven met de majesteit, met name voor de ouderen is dat. De historische landbouwdag, de drive-in bioscoop hebben we ook nog niet gehad. Maar ik zie me daar wel zitten met onze mini. Gewoon gezellig kijken, een milkshake in de hand, misschien nog wat frietjes erbij. Nou, ik zie ons wel zitten daar. Hoe is het nou om burgemeester te zijn van een gemeente die 25 jaar bestaat? Ja, dat is wel echt een eer. Elk jaar is er wel iets te vieren en iets bijzonders. Maar bedenk wel, 25 jaar Obronswaard, wat wij in de afgelopen 25 jaar hebben meegemaakt met Portugal en Rome. Het samengaan tot de gemeente Obronswaard. Maar ook hoe we gegroeid zijn in alles. In het groen, we hebben een nieuwbouwwijk erbij gekregen. Bijna 10.000 inwoners erbij in 10 jaar tijd. En wat toch het mooie is gebleven, de samenhang en de sociale cohesie tussen bewoners onderling, de ondernemers. Ondanks de groei, ondanks de grote stad eromheen, we zijn en blijven een dorp. En dat willen we ook blijven uitstralen. Bas Gilde is voorzitter van de evenementencommissie Obronswaard. Een speciaal jaar voor u om zo'n 25-jarig bestaan van de gemeente te mogen organiseren. Ja, dat zeker. En we zijn ook heel blij dat heel veel vrijwilligers uit de gemeente hun medewerking hebben toegezegd. Want zonder die vrijwilligers
kan je in principe niks organiseren. Dus dat is wel heel, heel prettig. Jullie hebben vandaag aan de burgemeester de evenementenkalender overhandigd. Om het in een kalender te zetten is één ding, maar om het te organiseren is toch nog net heel wat anders. Ja, maar ja, dat is net wat ik al aangaf. Dat als je niet voldoende vrijwilligers hebt, dan ligt het in duigen. En dat is zo leuk, dat heel veel mensen uit de gemeente daaraan mee willen werken. Verenigingen, gewoon vrijwilligers, dat is hartstikke leuk. Nu begint het jaar op 17 april, hè? Dat is het eerste evenement. Ja, niet op 1 januari. Niet op 1 januari, maar op 17 april. Ja. Een groot fanfare evenement, hè, wat in de sporthal gehouden wordt. Ja. Ja. In samenwerking met de Verharding is dat georganiseerd. Ja, en daar verwachten we heel veel van. Dat is natuurlijk een uniek concert. En daar kijken we echt naar uit. Ook een beetje geholpen, denk ik, dit jaar door de Tour de France die langs Albronswaard komt. Ik neem aan dat jullie daar ook wat mee hebben gedaan. De Tour de France is natuurlijk, daar kun je niet omheen. In principe hebben wij, budgetair gezien geen ruimte om daar heel veel aan te doen. Dus we hebben gezegd van, dat laten we aan de gemeente zelf over. Want we hebben zoveel evenementen op de lat staan die moeten gebeuren. Natuurlijk zullen we er aandacht aan besteden. Maar het is niet onze hoofdzaak, zeg maar. Maar fietsen in Albronswaard gaat wel wielerronde. Ja, de wielerronde. De wielerronde, natuurlijk fantastisch, ja. Dit jaar in Rome? Ja, dit jaar in Rome. Een fantastisch actief club mensen die daar die wielerronde organiseren. Met nieuwe uitdagende elementen erin. Dus we zijn erg benieuwd. De kalender is af, overhandig. Zit het werk erop nu? Nee, het begint nu. Dus er zijn nog een aantal kleine correcties die moeten plaatsvinden. Er moeten nog wat aanvullingen gedaan worden. Is allemaal te vinden op de site straks van de gemeente Albronswaard. En nu moeten we zorgen dat we, voor zover we alle neuzen nog niet één kant op hebben, dat we dat allemaal geregeld krijgen. Maar ik ben optimistisch daarover, ja. Achter ons hangt de vlag in top. Het evenement is gestart, 25 jaar Albronswaard. Op 17 april is het eerste evenement, de traditionele paardenmarkt in Portugal en in de sporthal van Roon. Een bijeenkomst van allerlei fanfarekorpsen met onder andere medewerking van Volharding in Roon. Het wordt een mooi jaar in Albronswaard en daar kijken we naar uit.